Goeiedag. Mag ik je wat vragen? Ja? Nou, geweldig. Moet ik even vragen mij. Wat zei je? Ga je in Baren? Wat is de vraag? Ga ik in Baren? Ja, in Baren dan roep je altijd zo. Oh, ik meen dat het een horenvraag. Dan maak je wat vragen. Ga je of roken je ook geiten? Of roken? Ja, die ja. Nee, daar zit je score in de fik. Ja, Ja. klopt. Ik zie jou roken. Waarom rook je op, meneer? Oh, dat is, vind ik lekker. Oh ja? Ja. Wat jouwt dat jou dan? Rust. Oh ja? Ja. Blokje om. Ja. Sigaretje erbij. Een centje, mooi sigaretje erbij. Een biertje mestel en een naam. Dan komt misschien later op een nacht, weet ik niet. Dat is heel waarschijnlijk mooi, ja. Ja, of later in het weekend. Ik weet, het is het weekend natuurlijk, hè, toch? Ja. Ja, voor jou al? Ja, wel vrij. Ben je een onderwijs net daar nog vragen, We mij? zullen een visje halen en dan zullen we naar de tattoo shop daar en dan zullen we vanmiddag op een pijnbank. Oh nee, tattoo shop. Wat voor tattoo zijn je zetten dan? Zullen we met z'n beiden zullen we een iets hamburger zetten. We hebben een hamburger. Ja. Ja. Omdat we graag bakken maken. En vooral barbecue. Ja. En omdat wij goede vrienden zijn, leek ons dat wel een goed idee. Hoe heet dat ook wel? Ja, in het Good Fries zeg je het matching tattoos. Matching tattoos, dat goed Fries. Oh ja. Zie je? Nou, bijzonder dan. Ja. Hoe kwam je hem destijds? Nou, ik kwam eens het zien en ik denk van dit is wel wat. Ja, hè, maar je bent een goede vriend van elkaar, mag ik het zien? Ja, zeker. We zijn heel goede vrienden. En we delen een hobby. En dat een meisje met de barbecue. En dat woont we op deze manier wat vereniging. Wat doe je dan? Ja, wat doe je dan zelf op een barbecue? Nou, hamburgers. Hè? Uiteraard. Nou, wij meisje wel gauw eens even een rollade erop kleden. Dat is ook net gewoon, dat mensen dat is vaak in de pannen. Ja. Maar wij hadden verkozen op barbecue te doen. Die had toch weer een andere smaak. Ja. Hoe doe je dat dan? Een rollade op barbecue? Dat je de oorsting dan gewoon een carbonade of zo, denk ik. Dat gaat, nou, in principe net. Ik zeg, wij meisje een groene rubje, die gaat er omheen. En dan reek je hem op een hogere temperatuur kleden. Ja. Tot de juiste kerntemperatuur en dan tot perfectie. Dan mag ik eerlijk zeggen, dit is mooi waar, want omdat het steeds gelijk, het is barbecue waar, dat hakt nog net gelijk. Of maakt het niks uit? Waar. Barbecue is altijd, dat kan altijd. Ja. Vooral winters, hè, want dan wordt bier ik net zo waar. Nee, maar een wie is man, helaas zit er alleen Tijger van der Meer, die zei van mij ooit vroeger wel van, barbecue dat is waar, geen waar boet niet. Ja, klopt. Klopt. Ja. En dat is, wij zijn vooral meestal winters, dan hebben we vaker onder Sims. Oh ja? Ja. Dat is met het bier net lauw, hè. Nee, maar hoe kwam je er zo bij dan op de barbecue, om dat als hobby te maken? Is dat groeit of in je echt gewoon op een gegeven moment? Dat is een perioline dat begon. Ja. We zijn bij daar begonnen toen. Maar dat krammelen barbecue'tje. Dit krammelen barbecue'tje en dan wat kooltjes. Nou, zien wat het doet. Dan ligt gewoon de hele dag wat rekje, wat nou spul erbij. En daar wat mee experimenteren. En ben je dan ook van die man, want die ken ik ook wel, die ben echt gewoon de hele dag met de waan. Die begint ja zo te rekje en dan rekt het zo'n barbecue de hele dag en dan had een soort van hinder op, ik noem maar iets. Ja, maar dat is ook het lekkerste, hè? Low en slow. Rustig gewoon en de ideale temperaturen houden. Dat is gewoon vol lekkerder. Bloot het mais vol, het vlees volle malser en vochtiger. En, ja, maar daar mag ik ook geduld voor had, denk ik. Ik had het net, lekker ik het zo zeggen. Nee, nou, wij gelukkig wel. En het is vooral aan de kapjes wie die jongens aan tafel zetten deden, hè? Ja, hè? Ja, dat is het mooiste, nou. Dan gaat het nog wel om. Het delen, hè? Wat nodig, vriend. Wat normaal lekker eten kan. En waar binnen dan vriendinnen of zou die dan vervolgens het opbieden maken? Vriendin, mooi lekker tafeltje vol. Eten op tafel, biertje erbij. Het goede leven, hè? Best nog. Tegen dank voor dit parteren en een soort succes met de tatoeëring. Gewoon helemaal goed. Hey, bedankt. Oké, ja, je ook bedankt. Hè? Goed, Jen. Hoi.